Ladies and gentlemen, put your hands together for Jappie in Jakkalse. Die liedje zijn naam is Fuck Your Mama. Het is van die debuutalbum, allemaal zijn poes. Dit is jullie recht. Het is jullie recht, heel zaait. Ik zing een liedje, waggetuk voor allemaal in zevende laan. En jullie sê, is lockdown, skiet in die fucking harde. En jullie drugs kom van, Ik heb my brasse, is waggetuk. En ons allemaal zoek, een stukje vanaan. Sê vir jou motsie, as ek eet vanavond. Ek het 2 pakkies Lovers Plus. Ek is waggetuk van graad 4 af. Ek naai elke dag. Ik is waggetuk op brode. Ik naai elke aan. Ja, en niks op rock, op cocaine en tek. En ik drink 2 scores naar de. Ja, ik ken mijn brasses waggetuk. En ons allemaal is fucking mekaar. Kak. Zo, als ons aan jouw plekken komt vanavond, gaan ons wegloop met een meid. En ik ga kak maken naar leven. Want zij is nesie aan de fucking TV. Ons maakt niet kak. En nou mijn brassen betaal ik zelfs een potie. Ons is waggetuk. Ja, Zander, waar de fuck is jij? Als fucking 25 weet ik per jaar einde van die maand. Ik kan niet die fucking rekening betalen. Vet ik mijn phone krijg. Zander, waar is jij? Kom net aan een nieuw moeren. Fuck, ja, mijn ploeder kan het niet vatten. Ik zit die zo in de hoek met spijkjaren. Hoe vertel ik mijn vrienden ik is gay? Ik heb iedere keer 1 keer iets aangehad, maar ja, ik denk het voor iedereen met te zien. Die jongen die gedachte wat ik mama is met mijn dop. Hey meneer, 2 kawikjes. Hallo bro van mij man. Hi Marco, dat is ik. Wat hem aanvok? Sorry, jammer. Ja, hij was kak weird. Ik maak mijn dop vat en aanvok. Waar is mijn mensen? Hi Diederik, ik is zo blij als je me kwaad van mij neemt. Nee, is oké man. Los Nee, ik moest nooit laten hij 2 stommers spelen als mijn gangbang, nee. Kijk hier, nu weer kak aanvangen, wat doen. Anders dan maak ik kak en ik tikkel en nee bro. Ik heb veel Lions gespeeld. Ik breng kak, ik heb veel Crusaders gespeeld. Moest de barman geven mij 4 bieren en 5 pakjes sterklekkers. Ons gaan kak maken vanavond, ja. Gepraat van kak, maar als ik een lekker kak bakken met flip. Play je nog lekker op je hand is aan mij nalle. Hoe kom vooruit zijn? Ik weet mijn vriendje erom blij met je mee aan. Die zijn zelf maar nou wel op zoals is. Ik was aan bij jouw flat bij Bekers. Je hebt bij aan mijn jouw flat ik in hol, ja. Hartstikke poep. Ouwens, waar is het tap? Waar is het kennis? Wat is kak maar vanavond? Dat is het nieuwe jaar. Ik heb gepay, wat ons tap, mal kak, zit je dop in die lucht tot die slok in zijn net, ja, altijd mal kak, ouwens, mal kak. Mooie mensen van Hillside, die tijd van niet maand is gekomen. Kijk hier, ik wil net voor jullie zeggen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year, jullie maat. Happy New Year. Ik ga weer af en aan. Ik is zo fucking happy. Ik gies mijn zwart, maar je zit drakkie. Dia moet net komen gaan aan. Dia moet net komen gaan aan. Don't take it heavy. Moet die nog stressie. Wij zullen het zippie. O, 16 candy. Voor je love wat die candy. Sakpan maar. Breng het op hoe je. Koop een tas en 5 sterke lekkers. En bij die markie een paar narkies. Ons is waggetuk vanavond alweer. Ons maakt niet die is soos geometrie of sky D. Die is die jou werkse anniversary. Die is staafparty en ons is malkak. En ons waggetuk. Man kan kak soek saam met ons. Nooi net vir ons na die OG. Breaking news. Peter McGregor. Zakenvrouw in de zijn. Ja, dit had ik kak gemaakt. Die politie zoeken, want zij was involved in de kakeries van die kunt zien, maar Loetje Pies en Hermans Pies en maar. Als net malkak, die wordt dat, ja. Zilver, jullie wat dan? Heb je nu, ja, voor die van jullie, wat zie je? Dat is malkak. Dat moet niet zo hard, bro. Hoe, ja, het is die Peter McGregor, het is gewoon feesten, maar het is ook doen met de eerste. Guys, dus hoe kunnen we krijgen in een jaar zo achter school, maar voor. Die is niet zo wel meer aan, maar ik is akkoord niet. Tot ziens. Die hele been maakt liefde met mijn zuster. En zij houdt daarvan.
Kyk vir Paula en Altus, dik verlief. Hulle soen mekaar. Hy het vir laas keer vir haar huppies gegee en sy hou daarvan. Guys, net 'n boodskap hier van Eskom. Sit af julle ligte in die kamers, man. Julle kyk my nou TV, sit af die lig. Yo baby girl, I surf from across the room en ek kom nie self meer aanhou nie, man. Jy sou jouself net moet aanhou, want my pak is baie jaloers en hy is nie hier vanaand nie. Yo, the girl, jou bouwman nooit laat het telkens het, hy so alleen uitsteek, baby girl. Nee, dis presies wat ek vir hom gesê het, maar hy wou nie luister. Hey jong, like my kan jy my nou maar les leer. Okay, Altie, wat stel jy voor? Wel, kom ons raak eers hoog getik. Dik is hy, maak ons kak. Kykie, ons gaan vir ons 2 melkteertjies en 2 springbokkies bestel. Dit klink so plan, ja, dankie. As jy nou gaan nou, baby girl. Kykie, hy was nou net te maklik. Sê over my. Jy het die app, of wat tolie. Okay, vergeet van die drank. Kom ons gesels 'n bietjie. Wil jy meer leer ken? Okay, baby girl, ek wil habit seekers. Ek het 5 kinders. Sorry vir hulle nie. Wil nog enige by jou maar wat doen jy vir lewe? Ek doen die beste werk in die wêreld. Ek doen dinge, interessante dinge, saam interessante mense, modelle, ministers en famous mense en ook influencers. Nou en dan moet ek vreemdelings soos jy ook hier in die club, of course. Jy weet dan, ja. Yo, I klink nice, baby girl. Klink soos 'n dier sou ek ook, jong, weet ek weer maar habit seekers, jong. Kykie, as jy local bly jy. Jy kan dit besigheid noem. Plesier en besigheid. Kykie, maar ek is definitief hou alone vanaand en ek gaan nie alleen huis toe nie. Sê jy? Hy nee, hoe lyk jy nou so verstom? Pathetic. Moenie sê hy is nog 'n virgin nie, moet ek jou nog onblom ook. Kan hierdie speletjie nou en kry om my vrou terug te gee. Kyk net daai twee. Kadraal is verliefde tieners. Weet wat 'n vriendskap gebeur nie, maar dis beslis wat ek as 'n tiener gedoen het nie. Dit beduidelik baie. Wat bedoel jy? Net wat ek sê.